Badeend. Jaren geleden hoorde ik geachte afgevaardigde Rita Verdonk, in de tijd dat zij nog volle zaden trok met haar boodschap van angst en tweedeling, en haar motto, waaruit moest blijken dat ze nooit een afslag nam, maar altijd recht door zee ging, hoorde ik vanuit het diepst van haar: oké, ik bedoel licht geëmotioneerd roepen, nu willen ze ook nog Sinterklaas van ons afpakken. In die ene zin zat veel van de emotie die allerlei mensen in ons land steeds weer voelen als het gaat over veranderingen, over mogelijke maatregelen of überhaupt over het gevoel dat ze wellicht eventueel op enig moment worden aangesproken op hun eigen gedrag en keuzes, hun verantwoordelijkheid voor een groter geheel dan hun eigen plekje in het land van overvloed. Een paar dagen geleden ging het binnen een 8 uur journaal om een aantal zaken waarbij je die reactie al bijna kon horen. Ik noem het nadenken over een vermindering van knalvuurwerk omdat mensen daar blind, doof en anderszins gehandicapt van raken en het de atmosfeer en de bronchier vervuilt. Ik noem het binnen afzienbare tijd overgaan van cv-ketels op gas naar andere systemen van verwarming en bewatering, omdat we Groningen niet nog verder willen en kunnen laten zakken en omdat veel weldenkende mensen wel doorhebben dat uitstoot en afhankelijkheid van fossiele brandstoffen afbouwen wel een goed idee is, zo langzamerhand. Ook, ik herhaal het gewoon nog maar eens een keer, ook als je niet gelooft in klimaatverandering, doe het dan om extreme bewinden niet langer te ondersteunen of om onze expertise te gebruiken en onze duurzaamheidsindustrie te ondersteunen in plaats van miljarden te sluizen naar hardline moslims en dito Poetins. Maar het laatste nieuwsitem kwam bij mij en vele andere dierenliefhebbers wellicht het hardst binnen. De badeend blijkt een bad eend. Een slechte eend, een fucking duck. Door dobberen in badwater met zeepresten, haren en wat iets meer zei, is de badeend een soort broeinest geworden. Nou beweren ze dat ook wel eens over staten in de Hoorn van Afrika, alleen gaat het dan over piraterij en wordt er meestal niet bijvermeld dat wij als rijke landen eerst de lokale visvangst al daar zo goed als vernietigd hebben en dat we nu kwaad zijn dat ze die bootjes op een andere manier zijn gaan gebruiken. Maar goed, of eigenlijk niet goed. Broeinest, daar was ik. Badeend. Je moet er niet aan denken dat jonge kinderen dat broeinest geregeld in hun mond steken, laat staan erop sabbelen of oh nee. Ban de badeend, stop ermee, afschaffen, verbieden, uitroepteken. Ja, nu willen ze ook nog de badeend van ons afpakken, inderdaad. En toen kwam het beeld dat ik niet meer kwijtraak. Een dame in een witte jas, latex handschoentjes, ik denk zelfs een bescherming voor de ogen, sneed op camera een badeend. Zo'n lief, geel, rubberen wezentje, in de lengte, doormidden, zonder genade. En verdomd zijn of haar binnenste, het binnenste. Badeendjes waren al genderneutraal toen u en ik dat woord nog niet eens kenden. Het krioelde van de aanslag en viezigheden. Broeinest, dat is het woord. Het bracht me op 2 gedachten die ik echt met u moet delen. Wat hier even met een badeendje werd gedaan is wat we doorlopend en maal miljoenen doen met levende wezens om ze op te eten en mest erin klaar. Tjak. Waarbij vermeld dat uit sommige onderzoeken blijkt dat bijvoorbeeld kipfilet niet altijd veel schoner is als dat gele, rubberen binnenkantje. En ik denk zeker zo belangrijk, we zouden veel vaker moeten proberen af te stappen van wat we denken en waar betrouwbare media als Facebook ons steeds weer in voeden. Laten we open-minded zijn, eerlijk zijn, ook als het betekent dat we ernaast zaten. Ik bedoel, een badeend is dus niet lief en grappig en lekker om op te sabbelen. De meeste boeren doen vreselijk hun best om te voldoen aan alle regels waar ze moeten voldoen, terwijl ze worden uitgeperst door het systeem. De meeste boeren frauderen niet. Een windmolenpark is niet altijd een goed idee en kernenergie niet altijd slecht. Net als methodes om voedsel te modificeren, sterker te maken, beter bestand tegen omstandigheden. De badeend maakte me verdrietig vanwege dat grote mes en haar vervuilde ingewanden, maar gaf me ook ruimte voor een iets wijdere blik. Prettige zondag.